Bijna iedereen kent hem wel. De lavendel. De bekendheid van deze plant is niet voor niets. De geur is namelijk zo lekker dat lavendel veel wordt gebruikt in de parfum- en zeepindustrie. De lavendel hitcoat valt op vanwege de mooie donkerpaarse bloemkleuren die aangenaam ruiken. Deze bloemen zijn te zien van juni tot en met september. En doordat de lavendel een waardplant is, komen er veel bijen, hommels en vlinders op af. Deze plant houdt van warmte en zon. Plaats hem dus op een zonnige plaats of in de halfschaduw met een goed doorlatende droge grond. De lavendel wordt vaak gebruikt als borderplant, in kruiden- of geurtuinen en zelfs in pot. De lavendel kan goed tegen droogte en is daardoor heel onderhoudsvriendelijk. Snoei na de bloei de uitgebloeide bloemen samen met het topje van de plant weg. Snoei na de winter de plant terug naar ongeveer 15 centimeter boven de grond. Door deze snoei komen er al na een paar weken nieuwe scheuten. En die zorgen in de zomer weer voor de mooie bloei. De lavendel hitcoat is een geliefde plant vanwege zijn schoonheid, geur en veelzijdigheid.